Jalten, kom, sta op. Wat zijn er voor jou? Speel tokkeloos in die nacht. Yes, dat zijn mensen die waterkant. De mensen wordt toch goed, maar mensen slapen nog. Jij? Ja, en het is regie. Ik zei niet Ja, je kan nog iets met mij. Hier mensen zijn hoog, man. Maar Je werkt hier, zie je niet. Leuk jij weer. Kom maar, leuk Zij is ouder als ik. Zij moet er weer. Excuse, dat ik pas Ze kan dus die tuin schoonmaken. voor mij vertel een tuin en het is hier voor tuinen niet. En dan komt stelen, nog bijna met die nog gestelen, die veel schaam. Zo gejuist. En nog stelen, die hoort bij mij. Op, starry. Niemand die mama, die wil niet alleen niemand. Emma, kom, voor jou. Het is ook net zo lui. Ik heb nog die banken rechtgemaakt. Banken wegmaken, dat weer. Dat kan ze Nou, niet ik doen. vaar helemaal zo laag. Jij, hou net op, starry in. Die is gelemaakt met kwaad. Ja, die van gele werken. Ik weet niet, echt wel alleen doen gaan in die huis. Ga niet met gele stressen. Antie, slaap net klaar, kan helemaal nog gaan slapen. Wat eruit slaap? Je wordt eruit slapen. Het is moeg, man. Ja, maar die tuin als we jij dag op een abi. Ja, ook maar zo die kunt, man. Gaan we nachts maken. Gaan we nachts maken. Is het tokkeloos? Mensen Ja, dat is net voor jou, Olivia. Hey, kom ik even op een mooi lijk op je straat en dan hebben we een massa. Is zo vargokkel. Maar, waar zijn brullen? Wat ze brullen? Had ik samen hier aangekomen. Oh, Ja, wanneer ja, heb ik weet ik. wanneer heb ik op een dag? Ik weet bij, laat Hallo, ik je slaap. moet Ik slapen. denk. Moet die Slaap, brullen. ik Ik moet Is even honger met me. Kijk en eens zien als het bezig is. Dat is wat dat is. Dank je. Ja, nog een. Ja, met mij. Ik kan niet lopen, maar ik kan niet met die stress. Jullie moeten allemaal uit mij zitten gaan. Allemaal van jullie. Ik heb die tijd voor die klomp stress. Een stijf fit koeken. Daar los, Guy. Dank je. Daar los, Guy. Los. Gaan, zoek voor jou. Maar je gaat nu eerst die haard schoonmaken. Kijk, hij heeft die klompbakker gestield. Wie, waar? Ja. Waar? Hallo. Hallo, wat aan elkaar met bakken, wat weer Ja, haak ik moet ver, kan aan elkaar stelen. Oh, wat taart mee. Taart Maar mee. dit taart me hier. Gij is je paai van Taart niemand mee. hier niet. Die is je paai van niemand. Ik gebied toch veel aan Ik werk. dat kan doen, joh. Auntie, net op deur eraan, man, alsjeblieft. Wat ik waar moet krijgen. Het deur eraan, dat is al wat ik vraag. Ik het kaars kakken met mij. Jo. Ik loop op zoek nog een deur. Oh, nou net die auntie sa boer, als ze mij nog stiel van, alles is te goed Daarom dan. voeten man. Ja, En maar ik die wacht zou je dat ze moeten- bij mij moet- stelen. Ik moet wacht dat jou- ze bij mij stelen. Moet je Stel uitlozen. elkaar van Moet mij. je Gaat uitlozen. bij elkaar los. Doe maar uitlozen. Raak aan mij. Raak aan mij. Raak aan mij. Raak zij aan mij. Ik kan. Ah, die kunt klappen, man. Raak. Die kunt klappen. Zij de wielers wat tak. Nou, Jo. fuck ik. Toch maas je, man. Fuck ik pakste Ja, weer. ik maas hun zij, het is volgende keer boven in de pan geslagen zijn. Ik kan nog Ja, gewoon. maar- Dan zie ik niet van mij. Voor zijn niet van mij niet, jongen. Gaan, Daar heb ik gejaagd, dames, maar. wat toch ja, dit is klaar die niet. Ja. Gaan. Hij Fijn. komt dit zeker nog even uit de maas nu dan. Jo. Waar is mijn brullen? Wat ze vooral zoeken. Ik heb het nog laatst, maar nog. Zoeken Ik ga het zoeken, ik ga het zoeken. Ik kan maas hier bij die huis, mensen worden aan elkaar getrekt. Hij wil Niet ook toch? dat mama zijn kop zit. Oh, nou ja, ik kan daar een appelen. Ik ga hier voor mijn stress gaan. Wat kan? Ga net. Kan nog razen, ja, razen. Wat nog? Dat is ook een ding. Ja, dat is tegen daar, bij die maas. Oh, gelukkig is toch iets scheef toe. Oh, ik wil er waar maken. Mijn ma ook zit zij aan, maar ik moet naar school was, maar zij moest in de school. Maar zij kan nog een ze gaan dat doen. Maar ik heb dan niet bezig, we gaan zo. Ik heb dan eigen papier. Ik heb Je eigen gaan papier. morgen is nou net uit bij de dier. Nou begin nu aan het toe hier. Hier en dan maak ik het. Je kan ons dus. Hey. Jij kan net zo wat niks doen hier niet. Jij wil net zo wat proberen opmaken op een moeilijk. Zeg, ik ben laatst nog school gemaakt. Zeg voor mij. Die maak ik dan Doe je zo. weer toch? Zullen we nog bij je praten? Dat blijft elke jaar ten. Allemaal blijf van haar die wat broodje maken. Dat kan vast niet zo. Wat broodje praat jij van? Jij beter voor haar werk zoeken. Jij is Maar al oor 18. Nee, los, hij kan van mij. Zij gaat college Nee, doen. ik zit hier. Jij moest gaan voelen, je wil een drop-out wees. Vandaag haar ook.
Nou wil je van mij ook vertellen van, ik maak van haar die wattenbrood. Zij als die wattenbrood. Je moest me recht, we moeten sociaal te lijken. We moeten sociaal te lijken. Nee, jij wil te veel van de moeder, popje op die straat te lopen. Wie Wie moeilijk na nou? Jij wil ze lopen kaart lopen in die straten van, je bouw en je poepel, want ik kies me nog net zo uitwijzen in die straten. Maar hier gooi trouwens nog mijn kleren nog sturen met terug frasen hier zien. Nee, ja, dan stil ook kleren. Jij stier net zo trek je het aan, zo om te praten, dat is ook nog stier. Ik kan Ah, zo zeg goed je van, het jelle, alsjeblieft, hou op met die restreren in mijn kop, kan het niet meer hanteren. Ja, mami. Jelle gaat laten ik voor mijn frekster is. Also, alsjeblieft, hou net op. Ik doe gefrieken, kijk je maar net recht maken en de kamer begint te recht maken van jou. Wat lijkt ze zo varken hoor. Die blijft niet varken, die blijft mensen. Mama, lekker nog klaar en Jij wil net zo op die straat lopen ronddoen. Hij dan. Met poepelbankjes wat uitsteken. Maar heb ik dan alles klaargemaakt? Kijk je niet rest bij de ijs op die. En wie ze brillen zijn? Als die aan zijn brillen gaat doen, kan nog Hier een vraag. Hier een vraag. Jij ziet die man lopen gaan aan hier oor ik brillen. Jij lopen zetten op. Als er nog eens goed is, dan nog gaat geen mami. Zie je, nog moeilijk. Fuck met me een zakje. Positief waar net zo op je straat met die poepelbankjes wat bij taan. Jij moet gaan leren. Je ziet niet, ik wil broer en je zuster. Eén is die worsten te kopje en de een loopt met poepelbankjes in die straat rond. Jij kan ook nog zo beleven. Je zal moet, hoe ver is hij bezig met van die aanzoek? Ik heb het aanzoek doen op wacht niet. Dus kom ik wat maar. En wat maar voor die beesten. Dat is recht. Je zal moet gaan maar studeren. Ik ga van mijn laatste centjes, wat ik nog van een spaargeld en van een geld van uw pa, ga ik veel jaar met die studeren goed te laten. Je net kan aan iets behoren. Je kan ook eens die twee beleven. Ja, dat gaat toch met vrek veroorzaken. Hé, die kinders. Ik Maar is je zo moet net moe. op hoe stress man. Hoe kan ik op over stress als je ziet hoe gaat die twee kinders zijn? Hoe? Ik heb het na lang al gezegd. Zet er net mooi uit, dat is niet het probleem. Ja, ik kan ook met kinders op de straat beleven. Ja, Zie, ik is een moeder. Ik kan dan niet moet dat ik doen. een onderlijming aan. Dan moet alles een onderlijming. Zo wordt letterlijk keer op keer gesteel. Koos wordt ook al gesteel. Party, mijn maas heeft, alles, hij was een verschoning. En het poep poef. Ach, mijn man ook koos niet stil. Gekos. Ay, mijn kind zal je verstaan. Ik is een moeder. Eén dag als je ma gaat wees, ga je verstaan. Hoe voelt een moeder hoe haar kinders? Al doen hulle wat. Ik zit nog wel op de zonde, zie maar. Dat als men nu net hoe een moeder zaart is. Ik kan niet laten uit twee kinders op de straat te leven. Wat gaat van hulle worden? Als ik voor Jaten uitzet, gaat hij naar de tokkobijs toe. Dan gaat hij verder vervallen die tak. Ik bad en ik probeer van ik wil hij moet recht komen. Dan ga je horen. Maar ik hou maar net aan hoe bad van hulle zeggen aan horen ze binnen. Misschien gaat hij één dag kop krijgen. Om eerlijk te zijn, ik denk dat het gaan weer. Net aan elkaar van wat te vergieven, wat te vergieven, wat te vergieven, wat te vergieven. Nou, dat bij mij weer, hij gaat niet net zo recht komen. Dus kom. Ons kan hem weer, je kan ons contact, dan kan hem komen halen, maar je moet toestemming eerst geven om dat te doen. Zo, ik ben nu wel praten, maar ze heeft mij, ik is klein, ik versta niet, ik is helemaal niet. Maar ik kan niet meer met dat. Tenminste, mijn ma proberen, maar ik wil ook nooit meer boven met Peter aan. Ja, ik kan ik kan niet meer met die goede dingen. Die kinders maken mij hart ziel. Laat mij bij jou ziel voelen, maar ik kan niet meer hanteren. Ik voel het. Ik ben gelukkig ook wel. Ik kan niet meer kunnen. Nee, ik denk dat we alles gaan weten. Oh, ik wou nou weer verregen. Wat gaan we die antenne aan elkaar? Oh, dat is beter, laat joh. Kijk net wat gebeurt. Waar krijg ik mijn brillen op die antenne? Maar ik heb net gezegd, ik kan niet zien waar de brillen niet. Ik moet nog wel eens branden, Dat dus die trekken maken mensen nog voor je. nog het maar. Betrekken mensen wel als ze mij nog net weer beginnen stelen van hen, als het weer goed dan. Maar ik heb de branden gehad, En die. mijn roestek was er nog goed, zei. Ik kan het niet. Ik ga wachten tot je me weer klapt. Ik ga wachten tot je me weer Ik heb me nog dagen aan de warm. Jij Ik heb man. me nog dagen aan niet.
Los, die goed gaan Dat hè. blijkt beter, dat is dus maar. twee mensen. Helemaal niet Dat is hoe twee zie je, mensen in deze. Loop geen Maar lekker mensen betekent als in deze. Dat betekent maar s'nachts. Dit is mijn geld, die. Dat betekent maar Dit is s'nachts. mijn geld. Waar heb je geld gekregen? Oh, Bij je wagen gekregen, kom uit mijn huis. gaat nergens in. Nee. Kom uit mijn huis. Maak me dood. Gaat nergens waar die klieren. Ja, nog weggesleept op dit maak. Jo, ga maar eens bij. Maar laat me klieren. Kan je van mij Praat met mijn baas, dat je Praat met jou niet, is mijn man. Praat met mijn baas, dat Is je. mijn man niet. Het is een zeker Is mijn maar. man niet. Het is een zeker maar. Fuck nu uit mijn Oh, huis. die Ga waar, naar die uit mijn mensen huis. weer komen in deze joh. Ga uit mijn huis. En dranken wordt ook opgedrongen. En eens blind hier is. Maar stel dat veel je moet jullie jaren op je straat blijven. Stel dat veel zo. Of zijn niet veel zo niet. Die ik het op bij je. Ik noem. Mijn ma hoofdpijn. Jullie wat jullie ouders zo disrespecteren. Jullie gaat die lang leven. Ik zei het veel. Ik zei het veel. Nou ze kan nooit als ze recht toch goed te praten. Zo laat ik ook een beetje Nee, maar dit lelijke manier. Maar Hij waar gaat je voor niet je zo zijn. Maak ze met een Papa in de zachtrie. kamer. Alleen dat werken bij mensen. Zij auntie. Nou, we kunnen zo goed zitten op die kunt. Kan je dan leren? Vraag maar net, kan je dan op gaat Ik leren heb man. die last voor jou niet. Ze moet eigenlijk met huis. Gaan. Waar moet ik gaan met mijn man? Waar moet ik Ja, gaan? die vrienden bij die zo Her. stiel en takken daar. Mijn goed is alweer weg. Waar is Zo, het? wat is goed toch? Daar is pinkbak. Hij was zo op pik- en hij was fijn van nagelaten zijn leaas. Nu net toe je. Waar is het? Waar ons is het? ook Nog hoef je vaak die niet. voor ons waar tussen. Kijk dan nog een paard, maar die goed. Het eigen party. Oeh. Jo. Ik kan leren dat smaakt die kakkers er weer van heel aan elkaar. Je moet zeggen. Ik kan niet dat doen. Wat de kan toen niet. Hij is op actie. Wat hebben de mensen stil om even vannacht op te laten kijken? Voelen. Al opsnoeven nou. Gaat er nou weer uit. Echt maat. Zal jij niet geslapen, die? Nee, ik heb niet lust voor slapen. Mensen kan niet slapen, die is ziek. Hoe kan je niet slapen? Die mensen stieren. Nee, vaag. Praten met jou aan elkaar. Loop, Aida. Maat, ja. Lekker uit de wegens. Dat is jouw probleem mee. Wij kunnen hier gewoon even zo'n lijkje man even gewoon zijn hier naar bij ons. Alsjeblieft. Mama aan nog heel lang. Ik kan hem ook maar net bij jou. Ik voel van mij gegeven. Maar praat toch uit. Ai, kijk moet naar die call. Die jong zit en dan geef je die phone van mij. Wat verstaan jij niet? Mami, Wat die voelde ze niet aan. Jij dan net de phone hebben, dan ze elkaar niet hebben Dat wezen. doe hij dan weer weg, als mijn voet nog weg. Oeh, vader. Maar kom eens gaan zoeken voor me. Ik ga niet zitten. Ik ga niet zitten. Kom, ik moet ook worden. Waar gaat ons nog En mami, ik ga een loop komen. Oeh, waar gaat ons van krijgen? Ik weet van niet. Hey, Wacht mama. tot wanneer is te komen. Laat ik kom. Vandaag is echt moe van hem. Ik ga zien wat maakt het met hem. Maar ik kan niet zo naar voren niet. Zo kan het wel aangaan niet. En maak hem vrek vandaag. Dus kom ik zeggen, dat is mijn basis. Kan je wachten tot ik kom? Ja, die vanaf verkoop. Maar ik kan, ik is Nee, nog ja, moe. niet. Ik is tot hier. Ik zoek Ik mijn is voet niet moe meer. van hij klom. Hij gaat vrek vandaag. Vandaag is Mami, vandaag. ik kom. Moet niet waren Mijn als hij hier phone. aankomt. Hij gaat komen uit kat. Hij zal gaan wijs waar hij phone gaat verkopen. En als hij niet wil wijs, Mami, ik weet nou nog waar ze goed wat we kopen ik ga eten. hij is. Ik ga hij klom al lelijke ding vandaag aan doen. Ik wacht om als hij hier aankomt. Ik wacht om. Nee, maar kon wel zoeken alsjeblieft. Waar gaat hij zo'n krijgen? Wat gaat hij voor hem krijgen? Wat gaat ook in de voer nou krijgen? Hij gaat. Ja, ja, waarom? Ik waarom? Maar gaat hij nou komen? Maar je kan. Als ze je huis toe komen, je gaat uit kat. Ons maak hem vast en ons slaat hem goed. Ons slaat hem. Laat hij kan horen, laat hij kan oren krijgen. Ik wil hem soms stiek binnen dan. Nee, maar ik wou mijn voet, man. Kom ik uit het voor hem nou aan van de straten af. Ik heb net theater gezien, maar kennelijk. Hij daar voor hem gesteel, dus kwam hij zo vannig weg. Hij is Hij was nog van plan om te gaan slapen. Woeps, hij kan die voor hem gevallen. Hij is hier recht op een pad. Nee, maar wanneer is met hem op zoekje? Ik ga mijn voet verkopen. Daar doen dan redelijk zeker wat. Maar nou, ik was loop.
Ik zie die kast ook alweer hier. Ai, het gesopping hè. Maar Ek is moeg van die klomp. Ek is moeg. Dus kom ik Ek is zie. moeg, my siel is moeg. Julle sal nie verstaan hoe voel ek nie. My hart is seer, ek kan dit nie meer hanteer. Ek bid en ek bid en ek bid, maar niks kom reg nie. Ek is moeg, ek is 'n moeder. Julle moet verstaan. Ek kan nie al die goede hanteer nie. Maar nou is het recht dat je voor zo'n stuk voor stuk aanbreekt. Ek sê nie dit is reg Die nie. my hoofdvoel is vir 'n trailer. Ek gaan vir hom vandag 'n ding aandoen. Ek wil sommer sy hande op hy warme plaat druk. En maar zei het niet goed dan. En maar zei het niet. Ja, vir my, laat ons die jong 'n ding aandoen dat hy kan net ore en verstand kry. So julle moet nou vir my help, luister vir my mooi. Julle moet nou vir my help aan 'n plan om die klong 'n ding aan te doen. Hoe gaan ons maak? Dan gou saam. Een moet vir hom vashou aan die voete. As wag net tot wanneer hy gaan uitkat. Hou een sy voete styf vas en begin hom maak vas en die een naby sy hande. Of draai sommer die tou om hom nek. Oh ja, dat is stuur. Of pak sy hande en maak Maar hom hy vas. baie krag. Laat hy- Weer. Hy as op die uitkat, hy gaan lam en lei as julle moet net julle sterk. Maar as die was maak sy voel. Sy moet sy Ek moet my foon kry. Intree. Jy kan Nou, hy sal jy moet help. Hy sal jy moet help. Ons maak sy hande vas en ons maak sy bene vas en dan slat ons hom goed en dan ons bring hom vir hom tot hier. Ons slat hom goed en dan vat ons sy hande en dan druk ons op 'n warme plek dat hy kan luister. nou lank al die plan gedruk. Ek is nou net moeg van die klomp. Ek kan nie meer nie. My ma, hy het net gekom. Sy is bang. Hy kat nou uit. Kom maar dit nie. Waar is hy? Mijn phone. Zoek mijn phone. Mijn phone. Mijn phone. Mami! Ja, zoek mijn phone. Mami! Waar mijn phone? Mami! Kom. Weg. Waar mijn phone? Kasi ano, maak kasi ano. Ja, zoek mijn phone. Iba, Ja, zoek mijn maak kasi phone. ano. Zoek mijn phone, man. Say. Ja, zoek mijn phone. Ate, los mo. Ja, zoek mijn phone ba? Zoek mijn phone ka po po. Naminis ko ba yan? Ah, sa banga daw. Banga mi. Zoek ba? May phone ka. May phone ka. Slaan jou. Waar is die phone? Ano, ang kinis lahat na nasa lahat. En hoe hoor? Nou, waar? Ang lisuwa May bata sisi, agban may phone eh. Umane. Eh, so may phone. Sige, as gay yung luister na may enahip, asal gini di ko ta uwak ko. Adi luister. Eh, so may phone. Eh, so may phone. Die waren dus voor het jail te gaan. Maar van jou mag ik erin in. Nee, dat was maar een keer. Ay siya ano nga rin kom. Eh, may phone. O, sada. Kom maar to sana, maka to sana. Mas, makan, guys, ato. Kom eens luwag. Kom. Kom maar aan, puta mat siya. Sige, samot kom. Kau. Kaya sa'yo.